We zijn maandag, dinsdag, woensdag en dit wint laatste jaar ben we paardwest. Alle jongen 5 kilometer. Ja. En wat vonden de meisjes ervan? Ja, schitterend. Ja, heel enthousiast. Man, je moest het even winnen. Matthijs die wint er helemaal enthousiast mee en gewoon zin aan de volgende keer. En hoe wie de kuier? Prachtig, prachtig. Alleen dat we nog binnen wat wierd. Hey? Maar dat was best, hè? Die Rijn hen het neer. Nee, dat doe ik wel weer op de skiën verder. En we kennen de mensen net weer dat ze verklaard ben. Nee, kies ze net meer, hè? Het ziet er mooi uit. Oh ja, je wordt ook takelig, hè? Hoe wie de kuier? Ja, mooi hè? Ja, wacht, er niks alleen. Het koord valt hè? Ja, de keel valt er. Ja. En de Rijn? Nou, het begon nog wel meer, maar dan was het weer een keer wat droeg, hè? Ik geniet echt. En dit wie de 4e juni al, hè? Ja, maar ik alle dagen maar niet. En wat ziet er mooi uit. Ja, hè? Ja, vind ik zelf ik. Wat hebben ze van jou maken? Dank je. Je hebt je mij maar mooi maken. Dank je. Ja, dank je. Dat was mijn idee. Ik dacht, nou ja, ze maakt maar als punker. En ja, dan als ze zei, dat is wel goed, zei ze. Nou, hebben we het samen even gedaan. Ja. Ja, je maakt er wel wat van meidje. Hè? Wat schande van het waren, hè? Ja, jammer. Maar goed, we gaan 3 dagen heel mooi troffen. En ja, dit is nou even jammer, maar we gaan naar de koffie, we gaan de koffieklaar. We gaan heel belangrijk dingen en iedereen wil lekker fleuren. Dus we gaan op zich een prachtig mooi troffen. Wij zijn hier bij Stoer in Hout in Burgum. En wij hebben hier een winkel in alleen maar oud. Het meeste hebben we uit België, Frankrijk, Zuid-Duitsland. Verder hebben we hier ook een eigen werkplaats. We hebben onze eigen tafels, keukens, badkamermeubels, meidje. En de rest, kasten en dergelijke, knappen we vanuit heel oud. Knappen we op dat we weer onze stijl hebben, zeg maar. Een landelijke stijl hebben we hier. Nou steen je hier te geren. Hoe is de taakverdeling? Ja, ik ben meer voor het verven en voor het opknappen van de kasten en de klepbanken. En ja, die maakt ik weer in een hele mooie oude kleur, zodat het weer oud lijkt. Maar het weer een nee-jaske had, zeg maar. En ik ben ook min of meer voor het decoreren hier. Ja, voor alles een beetje leuk te maken, dat het mooi ongekleid is. En dat de klanten hier mooi omstruinen kunnen.
u komen meestal de mensen die van landelijk houden. Een bepaalde uitstraling en makkelijke klanten komen hier meestal ook. En die hebben wij eigenlijk gewoon het liefste. Nou ben ik bijvoorbeeld wel benieuwd, wat ben je aan het regenklant? Ja, die allerlei eisen stellen aan design en geletterdheid en strakke uitstraling en gelikt. Ja, nemen we dat. Dat willen wij beslist net. Hoe ben je hem zo bij elkaar gekomen? En dat je hem dit soort jaren opbouwd had? We haar, ik denk inmiddels een eerst 15 jaar geleden, hebben we een relatie gekregen. En toen die aan al in die vleren, en toen kwam ik erbij en ik vond het echt heel leuk, dat antieke spul. Dus toen ben we eigenlijk wat min of meer begonnen om steeds maar een winkel op te bouwen, een huis. En ja, dat is eigenlijk wel een beetje uit de hand ran, of zo maar te zeggen. En ja, toen is onze relatie een einde kwam, maar we vinden allebei dat hartstikke leuk om te doen. Dus we horen dat zakelijke gedeelte, dat horen we wel in stand. En dat gaat heel goed. Dat is wel heel bijzonder. Dat is het. Ja, dat is het echt. Ja. Dat vinden we zelf ook. En dat vinden de meesten, die zeggen van dat kind haast net. Maar dat ook bij u wel. Ja.